16:37 vanmiddag. 7 mannen van de speciale eenheden maken zich klaar om een huis binnen te vallen in de Vierwindenstraat in Molenbeek. Zwaar bewapend, de deur van het huis gaat meteen open. Er zijn mensen binnen, die worden snel naar buiten gebracht in veiligheid. De man in de apotheek naast het huis kijkt vol ongeloof toe. De agenten zijn op alles voorbereid, zijn klaar om binnen te vallen. Gepantserde politiewagens komen de straat in gereden met nog meer speciale eenheden. Iedereen wordt weggejaagd, nu pas stelt de politie een echte veiligheidszone in. De politie hield het huis al uren in de gaten. Ze zijn er zeker van dat Salah Abdeslam zich hier verschuilt. Maar ze moesten wachten met de inval omdat er een school vlak naast is. Pas na schooltijd, als alle kinderen naar huis zijn, kunnen ze in actie komen. De agenten gooien granaten in het huis. Er zijn verschillende knallen en er stijgt rook op. Het zijn granaten om iedereen die nog in het huis zit en niet naar buiten wil komen te desoriënteren. Aan de andere kant van de veiligheidszone komen ondertussen eenheden met speciaal getrainde honden. De hond heeft een speciale vest aan. Op zijn kop heeft hij een camera om beelden te kunnen maken. Daarna sturen de agenten de hond het huis in. De politie ziet helemaal juist. Salah Abdeslam is in het huis samen met nog anderen. Reculez, monsieur, reculez. Er wordt nog geschoten in het huis. Op straat ligt iemand op de grond. De agenten houden de man onder schot. Ze sleuren uiteindelijk de man mee naar hun auto. Tijdens de inval vallen 2 gewonden. 1 daarvan is Abdeslam. Hij is neergeschoten en gewond aan zijn been, maar leeft dus nog. De meest gezochte terrorist is 4 maanden na de aanslagen in Parijs eindelijk gepakt.